Maar dan weten we in ieder geval met wie we te maken hebben. En dan kunnen we eigenlijk tot het officiële daad overgaan, hè. Dan richt ik mijn eigen tot Meike. En getuigen, jullie moeten nou heel goed luisteren, hè. Want jullie moeten straks bepalen of dat het allemaal goed gegaan heeft. Meike, neem ik even één dag tot jouw onwettige echtgenoot, Kai. En beloof je trouw alle plichten te vervullen die de wortelpin aan de huwelijk verbindt. Ja, kijk, dat was een luid en duidelijk ja. En vooral als je hier voor aan staat, kunnen we dat heel goed horen. Kai, voor jou ongeveer dezelfde vraag. Neem jij aan voor één dag tot jouw onwettige echtgenote, Meike, en beloof je trouw alle plichten te vervullen die de wortelpin aan de huwelijk verbindt? Ja, ja, toch wel? Doen, hè? Ja, we gaan ervoor. Ja. Nou, dan mag ik eigenlijk als ambtenaar van de burgerlijke stand van de Heese Wortelpin gewoon verklaren dat jullie nou de hele dag in de onecht aan elkaar verbonden ziet. Proficiat! Aan de beurt of niet? Ik zou nog heel even wachten, Domi. Nee, ja, het duurt te lang. We staan hier al een tijdje. Het is echt officieel wat jullie erbij doen. Het is allemaal maar geklus en gedoen. Dat... Luister goed. Nou wordt, zeg bruid en bruidegom, luister. Nou wordt zo'n huwelijk normaal gesproken ingezegend door een kus. Maar anno 2019 doe je dat gewoon met een goede vette box, of niet? Doe maar eens even een goede bok staan. Bam, jongen! En nu zien ze ingezegend. Nou, meneer de burgemeester, hartstikke bedankt. Dat was echt mooi hoog Hollands ook, trouwens. Die mensen hebben al zoveel Hollands gehoord vandaag. Ik denk, dat kan ik ze niet aandoen. Voor jongen. En gelukkig. Ik heb de helft niet kunnen verstaan, maar het was de enige om naar te luisteren. De vertaling die doen we later op de allemaal. Dus nu mogen we officieel gaan inzegenen voor de kerk. Maar misschien moeten we eerst nog voor het Onze Vader zingen voor de niet aanwezigen of zo. Oh, dat is misschien wel een good idea. Is dat een goed idee? Ja, daar onderaan het spiegel. Of zullen we een ander liedje doen? Laten we een ander liedje doen, ja. Met koorts en zo. Zingen met z'n allen. En zing gerust mee. Let's do it. Doe je mee? Of, ja, natuurlijk doen we mee. Let's do it. Jullie kunnen over alles praten, alles. En alles gaat over de liefde. Jullie vergeten alles. In een brief, in een sms'je, in een liedje schrijf je. Ik zal alles voor je doen en voor de vriendschap leef je. En die vriendschap krijg je en vaak in overmate. Jullie kunnen de drempels van het leven aan elkaar overlaten. Je ziet die boerinnen haten, want jij hebt een superheld. Je hebt je vrienden al heel vaak over haar verteld. Nu staan jullie samen naar de kerk met de mondjes dicht. Blikken die vanzelf spreken in jullie gezicht. Wij hebben hier het overgrote deel van alles aangericht. Maar jullie gaan rijden richting een leven vol met zonnig licht. Dus doe je ogen dicht voor jullie eerste set. Een boer bruift in de onecht. Dit is echt wel vet. Wow, en nu is er dus geen weg terug. Laat het inwijden dus beginnen en nu vlug. Hè? Duurt te lang, we staan hier al een tijdje. En we moeten door, kan je ja tegen je meidje. Duurt niet lang. Voor kinderen aan de tafel, het is een mooi gezicht. Jullie kunnen de route bijna lopen met je ogen dicht. Je weet precies wat hij gaat zeggen. Zo werd het ook van jou. En op het eind geef je vast een box en ik blijf je voor altijd trouw.
En next week gaan de deuren open en zit je weer in de klas. Maar nu lekker carnaval, dus geef een gas. En daarna haal je elkaar voor de nep even stevig vast. En denk je, wat is die kaai toch een toffe gast. Blijf fijn zitten met die leuke jongen en die fijne griet. En waarschijnlijk blijft het morgen weer hetzelfde lied. De tekst komt op hetzelfde neer in dezelfde beat. Een soort van gouden verf op een vergeet me niet. Kijk ze met Sam en Lynn netjes ja knikken. En alle ouders en familie vinden het ook echt wel kicken. Het duurt niet lang. Een tijdje. Het duurt niet lang. Wow. Het duurt niet lang. Sta stil. Wat zij wil. Wat jij wil.